moet hem gooien in het strafschopgebied of gaat een actie maken? Nee, maar gooit hem. Daar is bijna Rafinha. 6-1! 6-1! Het is gebeurd! Het is gebeurd! Het mirakel is geschied! Ongelooflijk! Ongelooflijk! Niemand kan hier nog blijven zitten. Wij springen ook overeind bij de 6-1 in de laatste seconde. Neymar doet het. Wie loopt daar eigenlijk allemaal op het veld? Iedereen. Waanzin. Het is waanzin in Camp Nou. Ongelooflijk. Ongelooflijk. Wel, wel, wel. Sergi Roberto voltrekt hier het mirakel. El milagro para la historia. Zo werd gekopt. Het is alsof er vechtpartijen zijn op de tribunes. Maar mensen weten met zichzelf geen blijf. Ze weten niet hoe ze dit onwaarschijnlijke, historische doelpunt moeten vieren. Het is dan toch gebeurd, Frankie. Ja, het is Neymar weer, hè, met die fantastische actie. Niet trappen. Iedereen denkt hij gaat trappen, maar legt de bal in de rug van de verdediging. Roberto, Sergio Roberto. Geen buitenspel. Buitenkant rechtervoet. Oh, niet te geloven. Goede invalbeurt trouwens van Roberto, want toen hij inkwam bracht hij ook al wat meer leven in het elftal van Barça. Maar midden de waanzin wil ik wel even zeggen, nee, het is niet juist natuurlijk.